Facebook ben je live? Je bent live. Ja, bismillahirrahmanirrahim. In naam van Allah, de meest barmhartige, de meest genadevolle. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Geliefde broers en zusters, geliefde aanwezigen, welkom bij de benefiet van Arrahman. We waren iets eerder gestopt. Mijn excuses, ik was namelijk bij de les bij islampleiding, waardoor ik een beetje vertraagd was. Daarnaast had ik ook een druk schema vandaag, dus vergeet mij daarvoor. Waarom we eigenlijk hier vandaag zijn, is het volgende. We zijn geld aan het inzamelen voor de nieuwbouw van de moskee van Arrahman. We zijn onderweg, inshallah, dat de buitenkant wordt afgebouwd. Als het goed is, zou dit in september, in de zomer, zou dit inshallah afgerond zijn. We zijn daarom druk bezig om het geld bij elkaar te verzamelen. Inshallah wil je ons daarmee mee helpen. Daarom vraag ik ook iedereen die nu aan het kijken is, probeer dit te delen in andere groepen. Probeer dit via WhatsApp te delen. Probeer anderen te motiveren, zodat ze inshallah ook gaan doneren. Want wat wordt overgeleverd door Mohammed sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu zegt ook, zeg maar, als jij iemand motiveert om te doneren, krijg je dezelfde hasanat. Stel als iemand 1000 euro doneert, heb je dezelfde hasanat. Dus zonder dat je iets hebt gedoneerd, probeer elkaar te motiveren. We zijn één we moeten elkaar proberen te helpen in het goede. Daarom vraag ik jullie ook, barakallahu fikum, help ons met de bouw van de moskee. Wat ik wil zeggen is, we zijn nu ongeveer, we hebben zeg maar, als je in Eindhoven kan komen, we hebben zeg maar de fundering hebben gebouwd, we hebben de muur gebouwd. Alleen is het zo dat wij nog, inshallah, de resterende bouw moeten nog afronden. Dat is inshallah, in de zomer is het afgerond. We hebben als doel 50.000 euro inshallah. Ik vraag jullie om, maak niet wat voor bijdrage jullie kunnen leveren, ook al is het maar een euro of 1 cent. Elke beetje helpen. We zijn met 1,2 miljoen moslims in Nederland. Als iedereen een euro zou geven, hadden we 1,2 miljoen. Als we dat elke keer zouden doen, zouden wij verschillende moskees kunnen bouwen in heel Nederland. Zouden wij weeshuizen kunnen bouwen, zouden wij stichtingen kunnen helpen. We moeten elkaar proberen te helpen. Het is niet zo dat er zeg maar 1 moskee is dat we helpen. We moeten elkaar helpen. Vandaag is het bij mij achtertuin, morgen is het bij jullie achtertuin. Zo moeten we elkaar proberen te stimuleren, inshallah. Daarom vraag ik ook iedereen om een kleine bijdrage, inshallah, te doneren. Weet, als jij doneert, als jij sadaqa geeft, dat zuivert je hart. Dat zuivert je hart. Zoals overgeleverd is, Allah subhanahu wa ta'ala zegt, als jij sadaqa geeft, zuivert het je hart. Zo hoe meer sadaqa je geeft, hoe zuiverder je hart wordt. Dit is overgeleverd. Wat ik nog wil zeggen is, ja, inshallah, de kijkers, reageer alsjeblieft. Probeer mensen te taggen zodat andere mensen gaan doneren. We hebben nu tussenstand 2500 euro. Wie is de volgende die een donatie zal geven? Deel het alsjeblieft zoveel mogelijk, zodat meer mensen inshallah gaan reageren, zodat meer mensen inshallah gaan doneren. Het is belangrijk dat we elkaar moeten helpen. We moeten elkaar helpen in de goede en de slechte tijden. We zijn één umma. Het is belangrijk dat wij inshallah, dat wij gewoon deze moskee ook bouwen. Het is het huis van Allah subhanahu wa ta'ala. En wat vele mensen vergeten is, waarom is het belangrijk om het huis van Allah subhanahu wa ta'ala? Het is, wij gaan onze kinderen hier opvoeden. Wij als kinderen worden hier opgevoed in het huis van Allah subhanahu wa ta'ala. Mohammed sallallahu alaihi wasallam had niet voor niks moskee gebouwd. We kwamen daar bij elkaar met problemen. Toen er problemen waren, gingen ze naar de moskee. En toen ze uit de moskee waren, was het probleem verholpen, subhanallah. En ook de twijfel die er zijn. Het is de bedoeling dat zeg maar, mensen gaan verzamelen in de moskee. Dat er juist samenhorigheid is, dat er broederschap is, dat er zusterschap is, inshallah. En dat is ook mooi van de nieuwbouw van de moskee is, er is een zusterplek en een broederplek
waar de broeders zitten en de zusterplek. Bij de zusters is het zo dat ze hetzelfde hebben als de broeders. Er zijn 4 klaslokalen van de zusters en ook 4 klaslokalen bij de broeders. Er zijn dezelfde hoeveelheid kantoorruimte, is zoveel als bij de broeders. Het is niet dat de zusters meer hebben dan de broeders. We hebben gewoon gedacht als umma dat iedereen hetzelfde dient hebben. Zoals alhamdulillah, mashallah, de zusters alleen maar respect uit naar de zusters uit. Ze hadden een tijd geleden hadden ze een benefiet met 40.000 euro hadden ze ingezameld. Meer dan 40.000 euro, subhanallah. Mashallah, moet Allah subhanahu wa ta'ala accepteren. Ici. Assalamu alaikum. Even kijken, Hollandi. Allah barak. Barakallahu fik, broeder. Amin, broeder, ook jouw broeder. Barakallahu fik. Deel zoveel mogelijk, broeders en zusters, zodat inshallah dat mensen achterkomen dat ook de sadaqa gaan geven. Want er zal een tijd komen dat je niet weet waar je sadaqa naartoe moet. Subhanallah, dat is een van de tekenen, de tekenen van de einde der tijden. Er zullen mensen rennen naar jou toe en zeggen: ik wil mijn sadaqa kwijt. En er zal niemand zeggen: ik heb al. Er zal een tijd komen dat mensen zeggen: van, ik heb al geld, ik hoef je geld niet. En jij bent aan het zoeken: ik wil mijn sadaqa kwijt. Nu is jouw kans om je sadaqa te geven, inshallah. Nu is jouw kans om je sadaqa te geven. En Khair inshallah. Even kijken welke broeders ik hier allemaal zie. Ik zie al bekende broeders. Ik wil ook onbekende mensen inshallah zien. En dat inshallah dat ook naar buiten gebracht wordt. Want zoals ik al zei, dit is een moskee voor iedereen. Iedereen is welkom. We hebben verschillende achtergronden in deze moskee, subhanallah. We hebben hier Somaliërs, we hebben hier Marokkanen, we hebben hier Turken, we hebben hier Indonesiërs, Chinezen. Verschillende Afrikaanse van komaf. Nederlandse bekeerlingen hebben we hier ook. En iedereen is welkom. Alhamdulillah. Gerjan. Dixie, mashallah. Hoe is het, broeder? Broeder, mashallah. Alleen maar liefde in Tilburg, broeder. Even kijken wat we allemaal hier zien. Het begint een beetje actief te worden, mashallah, goed zo. Blijf het delen en laat het ook aan andere mensen weten, zodat inshallah wordt ook gedoneerd, want daarvoor zijn we hier. Het is belangrijk dat zeg maar, we dicht bij het doel komen, maar ik zeg altijd, het doel is een moskee. Maar de moskee heeft ook weer een doel, dat is mensen opvoeden. De goede aqida uitbrengen, dat mensen ook, inshallah, dat onze kinderen, dat ze ook sheikh uitkomen, dat ze geleerden zijn, dat ze weten wat halal en haram is. Want we zien tegenwoordig dat er mensen meer houden van de shisha-lounges dan de moskee. Hoe kan het zo zijn dat de mensen, subhanallah, dat ze naar een shisha-lounge gaan en hun daar liever hun 100 euro willen geven dan hier in een moskee? Dat kan toch niet? Het kan toch niet zo zijn, eigenlijk had vandaag gewoon de moskee vol moeten zijn. En subhanallah, dat de shisha-lounges nu vol zitten. En subhanallah, het is nou, laten we zeggen, het is nou 10:30. Nu zijn gewoon, subhanallah, nu beginnen de shisha-lounges vol te raken, de discotheeks, etc. Het is belangrijk, subhanallah, dat wij onze kinderen, dat wij ook hun moeten opvoeden en dat ook de moskee daar een bijdrage geeft. Dat inshallah, dat de kinderen zeggen van luister, sinds kleins af aan, zodra ze ouder worden, wordt het steeds moeilijker. Hoe ouder je wordt, hoe moeilijker het is om je kinderen op te voeden. Ik kijk naar mezelf, hoe ouder ik ben, hoe moeilijker het is om te luisteren. Want op een gegeven moment ben je zeg maar, zo gekneden dat jij zeg maar, een bepaald beeld hebt. Je hebt een bepaalde tunnelvisie. En subhanallah, wij moeten ook, het doel van de moskee is uit naar de juiste aqida. Juist gewoon dit. Precies, dat is belangrijk. En het is belangrijk dat er lezingen worden gegeven in de moskee. Inshallah zal in de nieuwbouw van de moskee lezingen komen. Er zullen veel lessen worden gegeven, inshallah. Er zal ook een plek zijn waar de dodenwassing is en er zijn 2 diepvriezen waar de doden in zullen worden gezet. Daarnaast hebben we ook gedacht aan de mensen die minder invalide zijn. Er zal inshallah ook lift komen. We hebben aan iedereen aan alles gedacht. We hebben aan iedereen gedacht. Dus iedereen zal inshallah ook een plek krijgen om zeg maar in de moskee te zijn. Wat ik belangrijk vind om te zeggen is ook, ik roep ook iedereen op in Eindhoven die dit ziet, of inshallah het later gaat zien. De moskee Arrahman is op zoek naar vrijwilligers. Zelfs als jij geen geld hebt, wij zijn op zoek naar mensen die gaan opstaan. Wij zijn op zoek naar mensen die naar moskee gaan op vrijdag. Wij zijn op zoek naar mensen die vrijwillig gaan naar de moskee op vrijdag. Dat inshallah dat je bijvoorbeeld laten we zeggen in Limburg of in Noord-Holland
of in Duitsland, of in Frankrijk, of in België, dat je daar naartoe gaat, dat je geld gaat inzamelen voor de moskee Arrahman. Wij zijn daar op zoek naar mensen die zich vrijwillig willen aanmelden. Het wordt allemaal, je kunt gewoon hier komen, je kunt praten wat jouw bijdrage is. Daarna zijn we ook mensen op zoek die kunnen doneren. Daarna zijn we ook mensen die zijn we op zoek naar mensen die gaan delen, die veel gaan delen. Mensen die gaan opstaan. Wij zijn belangrijk dat wij jongeren, wij moeten opstaan. Deze moskee is van ons. Onze ouders zijn ziek, zijn oud, ze worden steeds ouder. We hebben nog steeds respect voor onze ouders, mashallah. Allah, we hebben respect. Maar het belangrijke is, wij moeten opstaan. Waarom? Onze ouders zijn moe. Snap je? We hebben ook hun eigen meshik, we hebben ook hun eigen problemen. En wij zijn jong, wij zijn sterk, wij zijn fit. Je kan het een beetje zelf vergelijken. Als jij Umrah gaat doen, dan ben je als jonge persoon 20, 25 jaar, ben je sterk, mashallah, ben je fit. En iemand van 40 voelt zich al zwak, subhanallah. Die heeft medicijnen gebruikt. Ik heb zelf gezien toen ik in Umrah was, ik heb mensen gezien die gewoon in een rolstoel zaten. En dan zit je ze aan te kijken, denk je van subhanallah, kon je niet eerder naar Umrah gaan? Allah, misschien was dat de mikte, maar probeer ook jong zo vroeg mogelijk een Umrah te doen. Probeer zo vroeg mogelijk in de moskee te helpen en jouw aandeel doen. Want zodra je ouder wordt, kan je heel weinig doen, subhanallah. Want je hebt jouw kinderen, je hebt jouw familie, je hebt werk, alles is vast, alles staat gepland. Als je jong bent, heb je genoeg tijd, maar geen geld. Als je ouder bent, heb je geld, maar geen tijd, subhanallah. Dus probeer ervoor te zorgen dat je jouw tijd benut. Want jouw tijd is kostbaar. Niet denk dat jouw tijd niet kostbaar is. Jouw tijd is geld waard. Jouw tijd is meer dan geld waard, subhanallah. Er was een belangrijke sheikh die zei, hij liep langs de coffeeshops en toen op een gegeven moment zei hij tegen de broeders, als ik jullie tijd allemaal kon opkopen, had ik jullie al jullie tijd opgekocht. Subhanallah. Al jullie tijd. En wij als jongen, wij denken van, wat moet ik doen, wat moet ik doen? Wat moet je doen? Je moet opstaan, broeder. Mijn geliefde broeder en zuster, je moet opstaan. Je moet gaan delen. Je moet gaan actief zijn in de moskee. Het is belangrijk dat het is onze plek. Als wij niet laten zien als jongeren, dat het onze plek is, hoe gaan dan de ouderen zeggen, hij is niet serieus? Als jij naar een sollicitatiegesprek bent, wil je ook voorbereid. Wil je ook je best doen om die weg te hebben. Je bent voorbereid, mashallah. Je hebt parfum aan, je hebt een mooie pak aan. Je bent voorbereid, je bent minimaal bij een kwartier van tevoren bij de sollicitatiegesprek. Ja? Maar zodra jij bij de moskee wil je dat niet doen. In de moskee moet je ook jouw bijdrage doen. Je moet ook op tijd zijn, op vrijdag moet je op tijd zijn. Misschien dat er mensen zijn, bijvoorbeeld, ik zeg maar niet dat er mensen zijn bijvoorbeeld die buiten staan in de gang. Ik heb het vaak genoeg gezien, mensen die buiten in de gang staan. Die gaan ook het is niet dat ze voor zichzelf doen. Ze doen alles in naam van Allah subhanahu wa ta'ala. Ze willen de tevredenheid van Allah subhanahu wa ta'ala willen ze kijken naar, als ze overlijden, dat ze inshallah hasanat hebben. Dat is belangrijk. Het is belangrijk dat jij ook denkt aan jouw dood hierna. Als jij dood bent, is pas het begin. Als jij dood bent, is pas het begin. Vele mensen zeggen van ik ben dood, dat is het einde. Nee, zodra jij dood bent, zal pas het begin zijn. Dan zal in het graf zullen een bestraffing zijn of zal verlichting zijn. Daarnaast komen de twee engelen jou ondervragen van wie is jouw Heer, wat is jouw dien, wie is jouw profeet. En daarna pas moeten wij wachten totdat de Yom Qiyamah begint. Je moet voorbereid zijn, zoals je ook in een sollicitatiegesprek bent. Waar houdt Allah subhanahu wa ta'ala van als je broers en zusters je die helpt? Ook, en wat is mooier dan het huis van Allah subhanahu wa ta'ala? Wat is mooier dan het huis van Allah subhanahu wa ta'ala? Er zijn nu heel veel dingen, mashallah, maar zoals ik al zeg, het is belangrijk dat je doorlopende sadaqa gaat investeren. Zodra je dood bent, stoppen al jouw sadaqas, al jouw goede daden stoppen. En jouw slechte daden, behalve de doorlopende sadaqa. De doorlopende sadaqa blijft doorgaan. En subhanallah, ik was in Marokko, in Marrakesh was ik. En dat was een moskee, is Koutoubia moskee. Die moskee is 995 jaar, subhanallah. Moet je voorstellen, een moskee 995 jaar. De mensen die het toen hebben gebouwd, en elke vrijdag is het bomvol. Het is de grootste moskee in Marrakesh. Ik ben daar zelf geweest, subhanallah. Moet je voorstellen dat elke persoon die in de moskee bent, elke persoon die de wonder doet, elke vrijdag dat de imam daar de preek gaat geven, dat er mensen aanwezig zijn, dat mensen sujud doen, dan krijg je allemaal hasanat voor. Want als jij er niet was geweest om die moskee te bouwen, was er geen moskee. En niet denken van 1 euro is niks. Want subhanallah, want er was overgeleverd dat 1 dinar heeft gewonnen van 100.000 dinar. 1 dinar had gewonnen van 100.000 dinar, subhanallah.
En men zegt van, hoe kan het zo zijn dat 1 dinar heeft gewonnen van 100.000? Als je zou zeggen van 1 euro tegenover 100.000 euro. Hoe kan 1 euro winnen van 100.000 euro? Dat komt omdat die persoon had maar 2 dinar. En hij gaf de helft van zijn bezittingen gaf hij. Hij gaf de helft van zijn bezittingen gaf hij aan liefdadigheid. En diegene die 100.000 had, 100.000 dinar, 100.000 euro laten we het zeggen, voor mensen die het zullen begrijpen, die had keiveel. Hij had alles. Hij had heel veel geld. Hij had heel veel welvaart. En hij gaf 100.000 euro. Ik zeg niet dat 100.000 euro niet veel is, maar ik zeg dat subhanallah 1 euro of 1 dinar had gewonnen van 100.000. Waarom? Omdat hij de helft van zijn bezittingen heeft gegeven in naam van Allah subhanahu wa ta'ala. Heeft hij gegeven, subhanallah. Dus wat houdt jou tegen om 1 euro uit te geven? Je moet niet denken van, ik schaam mij 1 euro. 1 euro vandaag, 1 euro vandaag, morgen 1 euro, etc. Uiteindelijk gaat het opbouwen. Uiteindelijk, als iedereen opstaat en het gaat geven, dan is 1 euro, wordt 100 euro. Wordt 100 euro, wordt 1000 euro. 1000 euro, en welke verder gaat, uiteindelijk heb je inshallah moskee. Wat ik ook nog wil zeggen is, Mohammed sallallahu alayhi wa sallam riep de sahaba, riep hij bij elkaar. En dat was zeg maar, Umar ibn Khattab was de eerste die zeg maar sadaqa ging geven voor de umma. En Umar ibn Khattab pakte zijn sadaqa en hij legt op tafel of legt voor zich neer bij Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. En toen was Mohammed sallallahu alayhi wa sallam blij, hij zei, mashallah, hij zo, hoeveel heb je achtergelaten? En toen zei Umar ibn Khattab, ik heb de helft achtergelaten. Umar ibn Khattab, hij heeft gewoon de helft van zijn bezittingen achtergelaten. Hoeveel mensen kunnen tegenwoordig zeggen, subhanallah? De helft van zijn bezittingen heeft hij achtergelaten. Hij heeft de helft van de bezittingen heeft hij gegeven in naam van Allah, zodat de islam wordt verspreid. Subhanallah. Je moet dit even bezinken. En toen kwam Abu Bakr. En subhanallah, Abu Bakr pakte zijn bezittingen en legde het voor bij Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. En toen was Mohammed sallallahu alayhi wa sallam ook blij. Hij was blij, hij was verheugd, hij vond het mooi hoeveel welvaart er was. En toen zei Mohammed sallallahu alayhi wa sallam tegen Abu Bakr, hoeveel heb je achtergelaten? En weet je wat zijn antwoord was, subhanallah? Jij zou gewoon schrikken of jouw hart zou gewoon bloeien als je het hoort wat hij zei. Hij zei, ik heb alleen maar Allah en de boodschapper achtergelaten. Die, subhanallah. Hij heeft alles weggegeven, Abu Bakr, alles. Alles voor zijn dien, alles voor de umma, subhanallah. Kan je het beseffen nu tegenwoordig? Wie zou dat tegenwoordig doen? Al zijn bezittingen gewoon zeggen. Ik zeg niet, je moet je bezittingen weggeven dat je dadelijk in problemen komt. Dat zeg ik niet. Ik zeg alleen maar, subhanallah, Abu Bakr heeft alles gegeven voor de dien. Waar wij nu naar kijken, wij bidden. Ons gebed, dat wij ons gebed nu kunnen bidden. Subhanallah. Dat moet je even beseffen, subhanallah. Vele mensen beseffen dit en denken van... Dus, en ben ik degene dan die zegt van 1 euro is te veel. En subhanallah, als je geen 1 euro hebt, deel het dan. Deel zodat andere mensen gaan delen. Het minste wat wij kunnen doen is delen. Dat is het minste wat we kunnen doen. Het minste wat we kunnen doen is delen zodat andere mensen inshallah gaan doneren. Ik hoor inshallah, ik hoor zo meteen wel als er donatie is. Als er vragen zijn die ik kan beantwoorden, beantwoord ik ze. Zo niet, zal inshallah morgen een ustad of Sheikh Mohammed zal inshallah, als hij komt, zal hij het beantwoorden. Even kijken wat we hebben hier. Het is belangrijk voor de mensen. Weet ook dat als je sadaqa geeft, dat ook jouw slechte daden gaan weg. Subhanallah. Wat vele mensen waarschijnlijk niet weten is, als je de wodder doet, gaan jouw slechte daden gaan dan weg. Jouw kleine slechte daden. Zo is het ook bij sadaqa. Als je sadaqa geeft, zullen jouw slechte daden dan ook weggaan. Allah alam of het groot of klein is, Allah subhanahu wa ta'ala is getuige daarvan. Alleen Allah subhanahu wa ta'ala kan de slechte daden weghalen. Maar het gaat om je intentie. Waarom wil je het geld geven? Wat ook belangrijk is, je moet van tevoren nadenken, stel je hebt je laatste 1000 euro. En je komt subhanallah, je komt erachter dat jij over een tijdje dood. Misschien heb je kanker, laten we zeggen je hebt kanker. En je mag je laatste 1000 euro. Aan wie ga jij die 1000 euro geven?
Dan ga je op zoek naar de stichting of ga je op zoek naar de vereniging die de meeste hasanat kunnen behalen. Die doorlopende sadaqa heeft. Dan ga je op zoek. Ga je bijvoorbeeld naar een moskee kijken. Oké, moskee. Mashallah, deze moskee. We geven les op zaterdag en zondag. We geven door de week heeft ook lessen. Oké, zo. Vrijdag preek. Gebed, etc. Mashallah. En je hebt zeg maar, en dan ga je bijvoorbeeld kijken naar andere stichtingen. Oké, deze stichting. Of ga je kijken naar een waterput. Wat het meeste opbrengt. Dus daarom is het belangrijk, lieve mensen, mijn geliefde broers en zusters, kijk naar waar je jouw geld investeert. Want als wij kijken hier in de wereld, zodra wij geld hebben, wat gaan we doen? Gaan we kijken, waar ga ik mijn geld investeren? De meeste mensen gaan in bitcoins investeren. De meeste mensen gaan in huizen investeren. Maar die huizen, zodra jij doodgaat, gaan jouw familie, gaan jouw kinderen, ze gaan ruzie daarom maken. We gaan daar ruzie maken en zeggen van, dat is mijn huis, dat is mijn land, gaan ze ruzie opmaken. En van een moskee weet je gewoon, als ik mijn geld in de moskee investeer, niemand gaat daar ruzie maken. Dus het huis van Allah is aan dat kan toch niet. Los van wat er tegenwoordig gebeurt, maar daar kunnen we van 100% garanderen van, dat er geen ruzie op wordt gemaakt. Als ik moest kiezen tussen, ik moet investeren in een moskee, waar ik hasanat van krijg, of ik moet investeren in een huis en mijn familie gaat daar ruzie maken, etc. Los van dat ik heb het over niet het huis van waar jouw familie woont, maar ik heb gewoon een losstaand huis, waar ik mijn geld daar ga investeren, en mijn familie daar, als het doodgaat, dat ik daar ga ruzie maken. Wat is beter van mij? Uiteindelijk, ik ben in mijn eentje. Niemand gaat van mij getuigen. Niemand gaat zeggen, Mohammed, jij gaat Mohammed was goede jongen. Nee. Het is tussen mij en Allah subhanahu wa ta'ala. Mijn goede daden neem ik mee, mijn slechte daden neem ik mee, mijn boek van mijn leven neem ik mee, mijn gewicht, mijn lichaam in gewicht wordt gewogen op de weegschaal. Als niemand, jouw eigen moeder herkent je niet op jouw qiyamah. Niemand herkent je. Dan moeten wij beseffen, mijn geliefde broers en zusters, wij moeten beseffen, waar ga ik mijn zuur verdiende geld gaan investeren. We moeten daarvan even besef van hebben. Want namelijk, als je jouw geld gaat investeren in iets haram, heeft dat invloed op jou? Tuurlijk. Als je het investeert in haram, heeft het alleen maar werking op dat jouw leven haram is. Dat jij een verdrukking krijgt op jouw borstkas. En als jij iets halals doet, dan zal inshallah die verdrukking weggaan. Dan zal de hart openen. Zal je een zuiver hart hebben. Zal jij niet degene willen zijn dat inshallah dat je op Yom al-Qiyamah dat je een lichtstraal van nur hebt. Iedereen zou het toch willen. Iedereen zou het in het paradijs willen. Ik ken in ieder geval niemand die zou zeggen van nee, ik wil niet naar het paradijs. Maar je moet daarvoor werken. Net hetzelfde als hier in de dunya. Je moet ervoor werken. Niemand kan jou garanderen dat jij in het paradijs gaat. Behalve als jij de sunnah en de Koran volgt. Als jij de sunnah en de Koran volgt en jouw intentie zuiver met de wil van Allah subhanahu wa ta'ala, met de wil van Allah subhanahu wa ta'ala. Vergeet niet, als Allah subhanahu wa ta'ala wil, dan zal je het paradijs betreden. Anders niet. Geer inshallah. Hebben we donaties? Is de donatie binnen of? Geen donatie? Moet even delen. Voor de 11 mensen die nu aan het kijken zijn. Deel dit zoveel mogelijk. Kijk alsjeblieft hieronder, zodat wij inshallah voor de bouw van de moskee, voor de nieuwbouw van de moskee, dat wij inshallah geld binnenkrijgen, dat wij ook inshallah zo snel mogelijk in de nieuwbouw van de moskee zijn. Dat wij inshallah daar kunnen bidden, dat wij inshallah ook de mensen die daar geld hebben geïnvesteerd, dat ook gaat werken. Subhanallah. Waar we het er nou over hebben. Want mensen hebben niet hun geld geïnvesteerd in een moskee. En de moskee staat half. Maar het moet ook in werking zijn. Kijk, dat jij hebt gedoneerd, is sowieso hasanat. Maar dat je ook nog blij met sadaqa krijgt, dan moet natuurlijk nog in werking zijn, inshallah. En inshallah, het zal inshallah lukken. We zijn op weg naar inshallah de moskee, dat we geld gaan inzamelen, dat de jongeren ook gaan opstaan. Wij zijn de toekomst, wij jongeren zijn de toekomst. Dat moeten wij niet vergeten. En wees niet bang. Ik heb zelf gezien, je moet gewoon durven en je moet gewoon zelf opstaan van ik wil dit doen. Als je met een plan komt, zullen ze luisteren. Maar als je angst hebt en je zegt van ja, en je komt met halve plannen,
dan gaat niemand jou serieus nemen. Zelfs jouw baas niet. Als jij een plan hebt op werk en je denkt van ik wil dit doen. Dat hij van, wat is jouw plan? Wat is jouw plan van aanpak? Wat is dit? Wat is dat? Als je daar geen antwoord hebt, wat is jouw budget? Je hebt niks, je weet niet. Je zegt, ik had gewoon een plan in mijn hoofd en ik zeg het nu. Ja, dan gaat jouw eigen baas gaat jou niet serieus nemen. En dan, zo moet je ook denken van in de moskee, moet je ook met een concreet plan komen. Moet je ook van zeggen, oké, ik wil dit doen, oké, zo. Dat ze weet van je bent serieus. Dat je graag iets voor de moskee wil betekenen. En subhanallah, ik heb zelf gezien, ze zijn op zoek naar vrijwilligers. Dus meld je aan als vrijwilliger. Daarnaast meld je aan als een lid. Dat je ook maandelijks een bijdrage kunt leveren. Daarnaast, als je een eenmalige donatie moet geven, is het altijd welkom. Maakt niet uit of nu of straks na de benefiet als we allemaal naar huis gaan. Dus ook dat mensen moe zijn. Vergeef mij, want ik was een beetje eigenwijs. Ik zei van, ik wil nog even mijn zegje doen, aangezien ik mijn woord na. Ik ben iemand die mijn woord nakomt. Als ik zeg, dan gaan we het ook doen. Maar ik vind het belangrijk dat mensen ook weten dat wij jongeren, dat wij heel graag deze moskee willen. Het is niet alleen voor de ouderen, het is ook voor de jongeren. Het is voor onze toekomst. Inshallah, want je ziet ook tegenwoordig heel veel fitna. En hoe komt dat? Dat komt omdat onze kinderen worden opgevoed bij de niet-moslims. Hoe vaak komen ze in de moskee? 1 keer in de week. Wat heeft die 2 uurtjes de tijd, wat heeft die 2 uurtjes invloed op die kind? Als je bekijkt, subhanallah, jouw kind van 8 tot 3 gaat hij naar school, naar een Nederlandse school. Hij leert van allemaal Nederlandse dingen. En als je jouw kind helemaal niet van de islam leert, wat voor invloed heeft dat op dat kind? Als je tegen je kind gaat vragen van wie is Allah? Ik weet niet, Allah is, ik weet niet wie Allah is. Wie is de profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam? Ik weet niet. Subhanallah. Krijg je zulke dingen. Het is belangrijk dat de kinderen worden opgevoed in de moskee. Dat ze komen naar de lessen. Dat de kinderen blij worden, subhanallah, als ze naar de moskee gaan. Dat ze blij zijn van, je gaat naar de moskee. Dat moet. En niet dat ze bang zijn van, ik moet naar de moskee, ben bang. Nee. Moskee is juist is de huis van Allah. Hoe kan een kind bang zijn van de moskee, subhanallah? Hoe kan dat? Wat voor tijd zijn we? Het moet toch zo zijn dat de mensen juist naar de moskee moeten rennen en niet van de moskee weg moeten gaan rennen. Wat het tegenwoordig subhanallah is. Mensen rennen van de moskee weg. Hoe kan dit? Subhanallah. Het moet toch zo zijn dat mensen naar de moskee moeten toerennen. Of zeg ik nu iets raars? Subhanallah. En subhanallah, en wat wij niet beseffen is, als jij als ouder wegrent van de moskee, gaan jouw kinderen jou volgen. Dus het heeft ook nog invloed op jouw kinderen. Het heeft ook invloed op jouw kleinkinderen, subhanallah. Ik heb zelf gezien, subhanallah, er zijn mensen, subhanallah, ik ga geen namen noemen, maar ik heb zelf gezien, er zijn mensen, subhanallah, die zijn overleden. We hebben voor ze gebeden, want wij als moslims, het is verplichting dat wij voor iemand gaan bidden. Maar die kinderen hebben nooit de moskee binnen gezien. Komen ze opeens naar binnen de moskee. En dan zie je ze en zeg je zo, en je kent ze van buiten, je kent ze van werk, je kent ze van de wijk, etc. Dan zeg je salam alaikum. En dan zegt hij, jij ook hier? Ja, ik ook hier. Het is het huis van Allah subhanahu wa ta'ala. Tuurlijk ben ik hier. Is het raar dat ik hier ben? Het is het huis van Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, diegene. En zodra zijn ouders zijn overleden, of zijn moeder of zijn vader is overleden, en zodra hij zijn moeder en zijn vader heeft begraven, dan zie je het niet meer in de moskee, subhanallah. Terwijl juist dan moet je naar de moskee gaan. Je moet bidden voor je ouders, je moet dua doen voor je ouders. Zoals de meesten waarschijnlijk ook al weten is, hierna heb je doorlopende sadaqa. Je hebt doorlopende sadaqa. En een van de doorlopende sadaqa is ook dat een kind een dua doet, een smeekbede voor de ouders. Dus als je jouw kind nog goed opvoedt in de moskee, met taqwa, met akhlaq, etc., met godsvrees, met liefde voor Allah subhanahu wa ta'ala, dan zal inshallah, dan zal jouw kind ook veel dua doen. Maar als je dat niet doet, hij is vergeten. Hij is subhanallah vergeten. Daarom, barakallahu fikum, geliefde broers en zussen, dat is een kleine introductie. Mooi. Het is belangrijk dat wij onze kinderen opvoeden in de moskee, dat de moskee voorraakt. En dat het ook belangrijk is, zoals normaal, een vereniging, je betaalt geld. Als je gaat voetballen, betaal je geld. Als je gaat thai-boksen, betaal je geld.
Als je naar, subhanallah, de shisha lounge gaat, je moet daar niet naartoe gaan. Ik zeg alleen maar je betaalt geld. Subhanallah, je betaalt geld voor gif. Betaal je geld, dan wil je beter die geld hier kan doen. In de moskee, dat inshallah dat jij doodgaat, dat jij die terug gaat vinden. In plaats van si'at en gif. Dat je luistert kanker krijgt, etc. Jouw ouders, subhanallah, jouw moeder en jouw vader zitten aan het huilen thuis. Omdat jij daar in shisha lounge bent. Besef je dat wel, geliefde broeder en zuster? Tegenwoordig moet je ook zuster zeggen. En zelfs subhanallah die zieks naar de zuster toe gaan. En het is belangrijk dat wij hierover gaan praten. En niet net alsof doen dat het raar is. Want subhanallah, het gebeurt. Het gebeurt. In onze gemeenschap gebeurt het nou eenmaal. En de meeste mensen doen zichzelf voor als van, dat gebeurt niet. Het gebeurt. Vandaag is het jouw kind niet, maar morgen wel. Vandaag is het jouw kind niet, maar morgen wel. Als jij niet op tijd bent. Als jij ook niet jouw kind opvoedt met akhlaq, met goed gedrag, met vroomheid, met angst voor Allah subhanahu wa ta'ala, maar ook weer liefde voor Allah subhanahu wa ta'ala. Dat je de balans daarin gaat vinden. Dat is belangrijk. Daarvoor is de moskee. Barakallahu fiikum. Wat is het? We stoppen ermee zo. Islamplanning heeft niks gedaan. Nee, niet doen. Mooi, ik heb met barakallahu fiikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. God gedaan worden. Maar dus. Morgen